Vanochtend wandelen we over de Brielse Gatdam. En die dam die scheidt het Oostvoornse meer aan de linkerkant van de Noordzee aan de rechterkant. En hier zit het echt chockvol met zangvogels. Nu laten die zich niet heel, heel makkelijk filmen. Ze schieten al heel snel de struiken in. Maar we hebben toch het nodige gezien en nog behoorlijk veel soorten weten vast te leggen. Nou, allereerst de grasmus. Die zat hier net ergens te zingen. Die heeft hier echt zijn territorium. Bruine vogel met een grijsblauwe kop en een witte keel. De hegemus zit hier ook overal te zingen. Het is opvallend hoeveel hegemussen hier zitten. De tjeftjaf laat zich nog horen en zien. Hoewel ik ze hier wel een beetje schuw vind. Ik ben gewend van tjeftjaffen dat ze lang blijven zitten. Dat ze zich niet zo heel veel van je aantrekken. Maar toch, hier zijn ze redelijk schuw en vliegen ze al snel weg. Anders dan de fietus, zijn neef, die blijft wel lang zitten. En die zit ook nog te zingen. Dat vind ik opvallend. We zijn toch laat in het jaar en hier zijn de vogels nog volop aan het zingen. Nou, vogels die we niet hebben kunnen vastleggen, dat zijn de goudvink, de nachtegaal en de tuinfluiter. Stuk voor stuk soorten die je hier op verschillende plekken kunt horen zingen. En heb je een beetje geluk, dan zie je ze nog net wegschieten. Evenals de setterszanger trouwens. Ik noemde de goudvink al. Zijn neef zit hier ook. De groenling. Die zit hoog in een struik en zingt zijn klagelijke liedje. We kijken zo nu en dan ook naar insecten. En hier op het pad zat een paardje torren of kevers te paren. Minutenlang. En ze zien er wel mooi uit. Met die rode en groene kleuren die er echt van afspatten en glinsteren. Waar zangvogels zijn, daar zijn ook roofvogels. En een van die geduchte roofvogels is de boomvalk. En die scheren vanochtend langs de dam. Een hele ranke valk. Het lijkt een beetje op een zwaluw. En hij jaagt op zangvogels en op insecten. Vooral libellen. Schitterend hier. Op de scheiding van Noordzee en Oostvoornse meer. Het was laag water, dus alle wadvogels zaten ver weg. Maar we zagen nog groepjes bonte strandlopers. Er kwam nog een regenwulp overvliegen. Schollexters vliegen heen en weer. Natuurlijk de visdiefjes, een enkele grote stern. En nog een groepje zilverplevieren met, denk ik, nog een andere soort steltloper die ik niet thuis kon brengen. Nou, een wandelingetje over de Brielse Gatdam. Het is heen en weer, denk ik, toch een kilometer 6-7. En in deze zomerse hitte is dat best een zware tocht, maar het is wel een mooie tocht. Langs al die struiken en met de grasmus op verschillende plekken op de achtergrond. Hoort hem daar zingen. Tjieke, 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 tjiek. En daarnet was hij schuw en nu blijft hij daar gewoon zitten en trekt hij zich niks om aan.